iedereen, super leuk dat jullie kijken naar deze video van mij. Ik heb vandaag een soort van gift guide voor de vrouw samengesteld. Ik heb hier allemaal cadeautjes om me heen liggen. En het leek me heel erg leuk om jullie een soort van inspiratieboost te geven. Zowel voor de boyfriends die misschien kijken, of voor degene die voor een moeder of voor een vriendin, of een goede vriendin een leuk cadeautje willen kopen, is dit zeker een video voor jou. Ik heb echt cadeaus op het gebied van beauty en verzorging. Dus echt voor de vrouw die daar heel erg van houdt. Ik heb op het gebied van muziek, ik heb op het gebied van boeken. Maar ik heb ook op het gebied van fashion wat leuke dingetjes. En ik heb wel een hele leuke limited edition die ik ook graag aan jullie wil laten zien. Wat ook heel erg leuk natuurlijk is voor de feestdagen. Dus het is gewoon één grote bomvolle inspiratiebron hopelijk voor jullie. Dus laten we snel beginnen met deze video. En ik hoop dat je het leuk vindt. Nou, laat ik als eerste beginnen met de verzorgingsproducten en de beautyproducten. Dus voor de vrouw die heel erg houdt van om zichzelf op te tutten. Om lekker wat aan de make-upje te doen. Om lekker zichzelf in te smeren met heerlijke cremmetjes en dat soort dingetjes. Ik denk dat dat wel heel erg leuk altijd is om te geven. En ik denk dat heel veel vrouwen er ook van houden. En sommige vrouwen die kopen het wat eerder voor zichzelf. Maar je hebt ook echt vrouwen die dat niet zo heel erg snel doen. Dus het is natuurlijk extra leuk om te geven. Nou, je weet vast wel dat een heleboel beautymerken en verzorgingsmerken een heleboel limited edition hebben uitgebracht. Speciaal voor de feestdagen, voor de winter. En ik heb een paar van deze leuke producten in mijn beschikking. Dus het leek me heel erg leuk om deze op te laten zien. Aangezien die echt speciaal voor de feestdagen zijn. En natuurlijk heel erg leuk verpakt zijn. Maar ook heel erg leuk zijn om te geven. Ik wil graag beginnen met deze leuke lippenbalsems van EOS. Ik vind de verpakking al heel erg gezellig. Er staan ook echt allemaal cadeautjes op aan de zijkant. Er staan hier wat vrouwtjes op die soort van aan het dansen zijn of zo. En daar zitten dus drie lippenbalsems van EOS in. Een hele fijne lippenbalsemmerk. En dit pakketje is te koop bij de Douglas. Het is gewoon heel erg handig voor je tas mee te nemen. En de lippenbalsem hebben gewoon een heel erg goed voelend effect. Dus het kan zowel trouwens voor de man als voor de vrouw. Maar ik denk dat het voor de vrouw net iets leuker is om te geven. Aangezien zij ook heel erg leuke verpakkingjes houden. En dat heb dit zeker. Dus EOS is echt alleen te verkrijgbaar op dit moment bij de Douglas. Dus ik zal even een kijkje nemen als je dat een leuk ideetje vindt. Ook heeft EOS nog twee varianten uitgebracht die echt per stuk worden verkocht. Dus dat is ook misschien wel heel erg leuk om te geven. Dan heb je maar één lippenbalsem om te geven. Maar dat is ook gewoon heel erg handig in gebruik. Dit is ook van de EOS Limited Edition. Dus dit is de Peppermint Queen en dit is de Peppermint Mocha. Ik vind de verpakkingen ook alweer heel erg leuk. Ze zien er echt super feestelijk uit door de groene en de wat rode kleur. Dus super leuk voor de feestdagen. Ik denk dat dit gewoon ook wel een heel erg leuk cadeautje is aangezien het ook winter is. En je lippen gewoon net wat meer verzorging nodig hebben. Dus dit is ook een leuke tip. Nou, de Body Shop is wel één van mijn favoriete merken wat betreft producten. Maar ook natuurlijk om te geven. Want de Body Shop had wel heel leuke gift sets voor de feestdagen. En dit jaar zijn ze ook weer lekker losgegaan. Ik heb ook twee leuke producten wat ik aan jullie wil laten zien. Nou, als eerste is dit leuke blikje in de vorm van een mondje. In de vorm van een soort van rood mondje met rode lipstick op. En er staan allemaal leuke sterretjes op. Ja, het ziet er gewoon al heel erg leuk uit. Maar de binnenkant is nog leuker. Want hier zitten dus drie mooie liquid lipsticks in. Echt ideaal om te geven. Super leuk. Het zijn ook wel wat meer toegankelijke kleuren. Dit is wat meer een donkerrode kleur. Dus dat is misschien iets heftiger. Maar het is ook heel erg leuk om te dragen met een feestje. En dit zijn wat meer twee lichte kleuren. Dit is zeker een nieuw tint. Dit is echt wat meer een roze tint. Wat ook gewoon heel erg prettig is om te dragen voor alle dagen. En ik denk dat dat een heel leuke gift set is. Er zitten dus echt drie toegankelijke kleurtjes in. En dit vind ik gewoon wel een hele leuke verpakking. Ook al om dit zo onder de boom te leggen. Dus dit is van de Body Shop. De Body Shop heeft nog zo'n leuk feestelijk product. En dat is dit ja, soort van powder puffje is het. Ik zal eventjes laten zien. Dit is een doosje. Die doe je open. Nou, de glinsters komen er allemaal vanaf. Maar dit is dus zo'n puffje wat je dus op je lichaam kan doen om lekker de glinsters overal aan te brengen. Dus heel erg mooi voor bij je décolleté of voor bij je hals. Of ik vind het ook altijd heel erg leuk om op mijn schouders te doen of op mijn gezicht. En dan krijg je net wat meer wat shiny effect. En dat is gewoon ook heel erg leuk voor kerst en voor natuurlijk voor oud en nieuw. Dus dit vond ik ook wel een heel schattig doosje met een heel leuk spulletje erin. En ik denk dat het ook gewoon weer heel erg leuk is om voor de feestdagen aan iemand cadeau te doen. Nou, we blijven nog even op het gebied van verzorging. Rituals heeft dit jaar ook weer een nieuwe limited edition uitgebracht. En ik ben gek op de limited edition van Rituals. Ik vind ze echt altijd heerlijk. En dit is de Ritual of Anahata. Dit is met de geur Rosewood en Pijn. Ik ken Pijn, ken ik niet. Rosewood ken ik wel. En het is gewoon echt een hele lekkere kruidige geur, wat denk ik ook voor iedereen weer heel erg toegankelijk is. Dat vind ik wel heel erg fijn dat ze dat met de Limited Edition doen. Want van de zomer was ook weer een hele lekkere toegankelijke geur. En dat vind ik deze ook. Ja, een shower foam vind ik altijd het makkelijkst om te geven. Ik ben zelf ook altijd wel heel erg fan van de olies. Die geven net wat meer verzorgend effect aan je huid. Maar dit is gewoon heel erg lekker om je snel eventjes mee te douchen en jezelf even lekker mee te verwennen. Ze hebben hier ook trouwens nog een hele leuke massagekaars van. Dat vond ik ook wel heel erg tof. Ze hebben natuurlijk een scrub, een body cream
En dan kan je ook gewoon zelfs nog een heel leuk pakket van maken. Dus als je zegt van ik vind het heel erg leuk om een vriendin te verwennen met een mooi groot pakket, kan je ook zeker even een kijkje nemen bij Rituals. Want dan hebben ze dus hele leuke producten en dit is zeker een groot favoriet van mij. Nou, dit palet kon ook zeker niet ontbreken. Dit is wel meer een palet als je wat meer geld wil uitgeven aan iemand. En dat je net wat meer wil besteden voor een cadeautje. Maar dit is het Urban Decay Heavy Metals palet. Ik denk dat jullie hem wel voorbij hebben ook zien komen op mijn blog en op mijn Instagram als je mij volgt. Maar dit is dit mooie palet met deze diverse kleuren. Ja, ik vind ze echt prachtig. Hier aan de ene kant heb je wat meer de warmere tinten, wat echt is voor alledaags. En dan wat aan de andere kant heb je wat meer de koelere tinten, maar ook de felle kleuren. Wat ik toch ook wel heel erg tof vind, wat voor contrast hier in dit palet zit. Hoeveel verschillen erin zitten, vind ik wel heel erg tof. Dit zijn echt wel alleen maar shimmer tinten, maar je kan er echt een prachtige look mee maken. Het is echt super veel kanten kan je ermee op en echt gewoon een hele mooie look kan je hier tevoorschijn mee laten halen. Dus ik vind het ook wel zeker een heel erg tof cadeautje om te geven. Dit is dus wel echt wat meer als je net wat meer budget wil uitgeven aan iemand. Of dat je zegt van ik heb het even wat meer te besteden deze keer. Dan is dit echt een aanrader. Nou, we blijven nog eventjes op beauty gebied aangezien ik daar de meeste goodies van heb. En ik het heel erg graag aan jullie wil laten zien. Naar mijn mening kan je met parfums voor de feestdagen aan iemand geven, zowel als een man als een vrouw, eigenlijk nooit verkeerd gaan. Ik vind het wel wat lastiger om dan echt een geur uit te kiezen wat diegene lekker vindt. Maar dan kan je bijvoorbeeld eventjes stiekem gaan vragen wat is je favoriete geur, wat voor geurnoot vind je lekker. Maar ook eventjes kijken wat er precies tussen zijn parfummetjes staan of bij haar parfums. En ik denk wel dat deze twee hele toegankelijke parfums zijn. Dit is Daisy van Marc Jacobs, een heel lekkere, wat zachtere geur, wel wat bloemiger. En ik denk dat er heel veel vrouwen deze wel erg lekker vinden. Hij is niet aanwezig en het is echt gewoon een hele lekkere alledaagse geur. Dus dat is een hele leuke tip. Maar dit is ook nog een groot favoriet van mij. En deze is ook weer heel erg zacht. Dus niet al te veel opvallend. Is niet al te zwaar. Is ook weer heel erg fris. En dit is La Vie Belle van Lancôme. De verpakking is ook alweer heel erg leuk. Ze hebben zo'n leuk strikje. En dat is die andere ook met die bloemetjes erop. Dat geeft echt een hele leuke uitstraling. En is ook heel erg leuk om te geven. Maar zoals je ziet heb ik deze ook al heel erg vaak gebruikt. Ik heb deze nog gehad van mijn vriend toen ik geslaagd was voor mijn MBO-opleiding. En ik draag hem echt alleen met speciale momenten aan. Aangezien ik het zo'n leuk cadeautje vond. Dus dit, hier was ik ook echt heel erg blij mee. En dat vind ik ook wel heel erg leuk om als tip aan jullie te geven. Om dit te geven voor de feestdagen. Nou, een luxe make-up product. Ik denk dat daar ook wel wat vrouwen van houden. En ik vind het ook altijd heel erg leuk om te kopen. Maar het is ook natuurlijk een heel bijzonder cadeau om te krijgen. Dan kan ik deze Shimmer Bricks van Bobbi Brown ook zeker aanraden. Het zijn echt wel wat luxueuze producten. Maar ze zijn ook gewoon echt heel erg goed in werking. En de pigmentatie is super goed. En ze zijn gewoon ook heel erg fijn in gebruik. En ze zijn ook heel erg chill voor alledaags. Dus dit zijn ook twee producten wat ook heel erg leuk is om te geven. Ik zal ze eventjes laten zien. Dit is Nectar. Dit is een hele mooie blush. En ik vind hem ook wel heel erg mooi voor alledaags. Dus het is ook wel misschien wel leuk om bij te denken. Als je een cadeautje geeft aan een vrouw die wat minder zeg maar gespecialiseerd is in make-up. En wat minder vanaf weet. Dan is dit ook wel een hele goede aanrader. Aangezien deze gewoon heel erg mooi is bij elk make-up look. Maar ook dus voor alledaags goed te dragen is. Dus dat is deze Nectar van Bobbi Brown. En dan heb ik ook nog een hele mooie highlight. Dit is Pink Glow. Ook een hele subtiele mooie highlight. Maar toch geeft voor die mooie feestelijke touch op je gezicht. Heel erg mooi onder het wenkbrauwbot. Maar ook op je jukbenen is die ook prachtig. Ik heb hem nu ook op. En dat vind ik ook wel een heel bijzonder en mooi cadeau. Ik denk als je dit aan iemand geeft die elke keer als die meer gebruikt. Dat je dan gewoon denkt van hey, dit heb ik voor kerst gehad. Is gewoon een hele leuke herinnering. Ik denk dat je met lipsticks ook nooit verkeerd kan gaan. Ik wil even mijn all-time favorite MAC lipstick laten zien. Dit is Ruby Woo. Sorry, ik spreek het super verkeerd uit. Ruby Woe. Ik zit altijd helemaal binnen smons te praten. Maar dit is een hele mooie rode lipstick. En ik vind deze heel erg chill voor alledaags. Ik gedraag hem ook echt super vaak. Zoals je kan zien is hij ook bijna op. Dus die ga ik binnenkort opnieuw kopen. Maar dit is echt een hele fijne rode lipstick. Wat matte finish heeft. Het is ook een heel erg mooie staat. Hij geeft weinig af. En je hoeft eigenlijk bijna niet op te letten of die bijna op is op je gezicht. Want hij blijft gewoon heel erg goed zitten. Dus het is echt ideaal. Ik vind dat echt een hele goede aanrader. En ik heb nog een product van Bobbi Brown wat ik graag aan jullie wil laten zien. En dat is deze mooie lipstick. Ik vind deze huls al heel erg feestelijk. En de lipstick van Bobbi Brown ben ik heel erg tevreden over. Dit is wat meer een koraalkleur. En deze vind ik ook wel heel erg leuk voor de lente die eraan komt zometeen. En ik denk dus dat dit ook wel een heel erg chic cadeau is om te geven met kerst. Ik zal ook eventjes de kleur van dichtbij laten zien. Want hij is echt heel erg mooi. Kijk, echt een super mooie koraalkleur. En dit is ook wel wat meer een kleur
die meerdere vrouwen zullen dragen. Dus wat zachtere kleur. Hele romige textuur, dus wat minder mat. Echt een shine zit erin, dus het is ook echt een hele mooie lipstick. Ik kan nu best wel wat meer dingen laten zien op high-end make-up gebied. Maar ik heb ook een hele goede budget topper, wat ook super leuk is om cadeau te doen. Ze zullen wel kennen, de palets van Iron Makeup. Dat is in deze leuke chocoladeverpakking. En ze zien er gewoon ook al super leuk uit. Maar alle werkingen, ik heb er een heleboel. Ik heb er denk ik 6 uit mijn hoofd. Ben ik ook echt super te spreken over. Dus dit palet is soms bij rond de 10 euro. Maar de kleuren die erin zitten is heel divers. Ik vind ze echt prachtig. En de pigmentatie is super goed. En ik vind het ook gewoon wel heel erg leuk om cadeau te doen. Dus bijvoorbeeld heel erg leuk voor je beste vriendin of voor je moeder. En dit is gewoon echt een prachtpalet. Het is echt een aanrader. Ik heb nu een paar dingetjes op het gebied van mode. Of sieraden kan ik beter zeggen. Ik vind sieraden ook altijd iets heel erg bijzonders om te krijgen. Maar zowel ook om te geven. Ik heb een paar dingetjes op sieradengebied gehad van mijn vriend ooit. En elke keer als ik het omdoe, heb ik toch weer dat gevoel van dat je het net hebt gekregen. En dat je het van iemand hebt gehad die je heel bijzonder vindt. Die je heel lief vindt. En ik vind dat gewoon een superleuke herinnering wat er dus aan hangt. Als eerste wil ik dit als tip geven, is deze Pandora armband. Ik weet ook niet of veel mensen dit kennen, maar Pandora is een geweldig sieradenmerk. Ik heb een leuk ringetje van, maar ik heb dus ook deze grote armband. Met heel veel bedeltjes eraan. Dat spaar ik echt al vanaf mijn 12e, denk ik. En ik heb een keer voor kerst een bedeltje gehad van mijn vriend. Dat vind ik toch ook wel een heel bijzonder cadeau, want deze armband kan je dus allerlei bedeltjes aanhangen. En met elke bedel heb ik eigenlijk wel een herinnering. Dus een paar heb ik er gehad van mijn vriend. Ik heb er eentje gehad van mijn zus. Ik heb er eentje gehad van mijn slagen. Het zijn toch wel hele bijzondere momenten. En het is super leuk om dat bij je te dragen. Ik zal ook een paar laten zien. Bijvoorbeeld dit leuke egeltje die ik toen had met de eerste keer kerst dat mijn vriend en ik samen vierden. Maar hier heb ik dus bijvoorbeeld ook een boekje met dat ik geslaagd ben. Ik kan aan deze armband dus allerlei leuke bedeltjes hangen. Dus dat is ook echt een hele leuke tip. Dus ik vind dat ze bij Pandora ook wel een heleboel mooie sieraden hebben. Dus als je een mooi kettingje wilt geven, een mooie ring of een mooie armband, echt zeker het kijken waard. Want ze hebben echt bijzonder mooie sieraden. Nou, we blijven nog even in het gebied van sieraden. Maar Jewelry heeft ook hele leuke sieraadjes. Ik heb bijvoorbeeld deze leuke armparty. Dat is een bengal armband in het goud met kleine sterretjes erop. Het is een prachtig horloge en een heel leuk kralenarmbandje. Wat ervoor zorgt dat deze combinatie echt een leuke grote armparty is. Dus deze combinatie vond ik wel heel erg leuk. En ik heb al 2 horloges van Jewelry en ik vind ze super fijn. En ze zijn ook heel erg leuk te combineren met die verschillende sieraden. Ze hebben ze dus in de webshop kan je dus helemaal zelf kijken wat leuk bij elkaar past. Ik heb dit zo gecombineerd omdat ik het wel heel erg leuk vind. Maar ik heb dus een gouden details heb ik. Maar je kan ook kiezen voor zilver of zelfs nog voor rosé. Dus het is ook een heel leuk om cadeau te doen. En ik vond het ook wel een hele leuke tip voor de feestdagen. Aangezien zo'n party toch ook wel heel erg leuk is om je arm te dragen. En ook heel erg leuk. Het laatste cadeautje moet ik eventjes iets verder weg zitten. Omdat het wat groter is. En dat zijn eigenlijk meer tips op het gebied van boeken. En op het gebied van muziek. Als je echt een vrouw hebt die heel erg van muziek houdt of van lezen houdt. Heb ik ook wat leuke tips. En ook wel wat leuke fashion tips zitten hier ook nog tussen. Dus ik ga ze even aan jullie laten zien. Ik wil graag beginnen met de boeken. Dit boek Babe You Got is echt een aanrader voor de vrouw die heel erg van het ondernemen is. Die graag een eigen bedrijf wil opzetten. Die graag wat wil groeien. Op bijvoorbeeld op het gebied van haar YouTube kanaal of op haar blog. Dus dit is wel echt een heel erg leuk boek met hele leuke tips erin. Het is een boek waarin een heleboel ondernemers, jonge vrouwen die heel erg succesvol zijn, allerlei tips delen en ervaringen met bepaalde dingen. En ik vind het super mooi geschreven. En het is gewoon heel erg handig om dit ook te gebruiken. Dus het is echt wel een inspiratieboost. En ook wel heel erg leuk om dit lekker te lezen als je daar echt van houdt. Dus echt van vrouwen die houden van succes en die daarvoor graag willen gaan. Is dit ook wel echt een aanrader. Nou, dit boek wat ik nu in mijn handen heb is wat meer voor de fashionvrouw. Dit is het boek Fashion Chick on Fleek. Dit is echt een super leuk boek met allemaal leuke mode inspiratie erin. Ik zal eventjes wat laten zien. Er staan bijvoorbeeld heel leuke mode-inspiratie in. Er staan wat leuke tips op het gebied van mode in. Dus het kan echt als fashion lover kan je hier echt wel even lekker mee overweg. Dus dit vond ik ook wel heel erg leuk. Het staat ook gewoon super mooi in boekenkast. Maar het is ook nog eens een heel erg leuk boek om te lezen als je echt gek bent op mode. Voor de vrouwen die heel erg gek zijn op fotografie is dit ook wel een heel erg leuk boek. Is Shoot. Is echt een heel erg tof boek om te leren fotograferen. Dus je kan natuurlijk gewoon een foto maken, maar er zit heel erg veel achter. En zij deelt heel handig de tips met jou. En ik vind dat ze de tips ook heel erg
toegankelijk heeft gemaakt. Dus dat je echt niet helemaal technisch moet zijn voor dit soort dingen. Want aangezien een camera best wel veel knopjes heeft en best wel lastig is. Maar zij hebben het echt heel erg handig uitgelegd. Dat het gewoon ook echt toegankelijk is voor iedereen. Dus als je beginnend fotograaf bent of dat je net een camera hebt gekocht en je graag mee overweg wilt, is dit ook echt een hele leuke aanrader om aan iemand te geven die dat wel kan gebruiken. Nou, dit laatste boek valt misschien wel iets zwaarder, maar is ook echt wel een hele leuke tip. Ja, leuk. Het is vooral heel erg interessant. Dit is over het boek over Astrid Holleder, genaamd Judas. En dat gaat dus eigenlijk over de familie Holleder. Aangezien Willem Holleder een crimineel is geweest en hoeveel effect het heeft gehad op de familie en op haar. Zij doet eigenlijk heel haar verhaal in dit boek. Ik ben pas op de helft, denk ik. Maar ik vind het echt een super spannend boek. Ik vind hem echt een aanrader. En ik ga heel veel mensen hierover tippen, want ik ben er echt wel heel erg enthousiast over. Het is gewoon een boek wat wel wat harder is. Dus niet echt een leuk, gezellig verhaal. Maar het is wel ook hoe de realiteit in elkaar steekt. En ik denk dat heel veel mensen hier wel wat van over kunnen opsteken. Het is gewoon heel erg interessant om te kijken hoe dat nou precies in zijn werk gaat in de criminele wereld. En hoeveel effect het heeft natuurlijk op de context, dus op de familie. Dus dit vind ik ook wel echt een heel erg interessant boek. Dit is het eerste deel. Ze heeft ook nog een tweede deel. Vind ik ook wel heel erg leuk om te tippen nog. Als je iemand weet die dit boek heeft gelezen of die dat juist heel erg leuk vindt om te doen, heb je dus ook nog een tweede deel. Dus je kan ze ook nog desnoods samengeven. Dat is misschien ook wel een heel erg leuk idee. Dus dat is dit boek. En mijn laatste tip is op het gebied van muziek. En ik denk dat heel veel mensen ook wel muziek leuk vinden. Dus als je niet precies weet wat voor muziek je leuk vindt, kijk even in een Spotify lijst. Of kijk even dus wat voor albums of LP'tjes hebben staan. Dan kan je meestal altijd wel iets leuks uitzoeken. Ik heb zelf een LP-speler, dus ik ben ook heel erg gek op LP's te sparen. Ik heb 2 nieuwe LP's en de rest heb ik allemaal tweedehands, dus op rommelmarktjes gekocht. Maar een nieuwe LP krijgen of kopen is ook wel heel erg leuk natuurlijk. Ik heb deze 2 LP's. Ze zijn een beetje groot, maar ik heb er eentje dus van Nirvana met het welbekende babytje op de voorkant. En ik heb een LP van Arctic Monkeys. Ik vind het altijd heel erg leuk om een album of een leuke LP te geven aan iemand, aangezien dat lekker kan luisteren. En dat is ook echt wel een cadeau wat je vast kan pakken en waar je gewoon heel erg lang plezier aan hebt. En dit is denk ik ook nog gewoon wel over een paar jaar nog hartstikke leuk. En dan denk ik toch elke keer weer leuk aan het leuke kerstfeest terug. Aan het leuke moment dat je het cadeautje hebt gehad. Dus dat vind ik ook wel een hele leuke tip. Dus het kan zowel een CD als een LP natuurlijk zijn. Of een leuke Spotify kaart of iets in die trant. Maar dat vond ik ook wel een hele leuke tip om met jullie te delen. Dit waren al mijn cadeautips op het gebied voor cadeaus voor vrouwen. Ik snap ook best wel dat het heel erg lastig is om wel eens voor een vrouw cadeau te doen. Want wat wil je nou precies geven? Wat vindt ze nou precies leuk? Maar ik denk dat dit wel een aantal cadeaus zijn wat echt voor elke vrouw wel kan. Dus ik heb een beetje rekening gehouden met dat het niet too much is. Dat het wel wat toegankelijker is. Bijvoorbeeld ook op het gebied van make-up of parfum is het soms gewoon heel erg lastig. En dat begrijp ik ook zeker. Ik hoop dat jullie er wat aan gehad hebben. Ik heb geprobeerd rekening te houden met allerlei budgetten. Dus niet alleen voor wat duurdere cadeaus, maar ook wat meer budget cadeaus. Zodat iedereen met elk budget een leuk cadeau voor diegene kan kopen. Ik vond het heel erg leuk om deze video op te nemen. Ik hoop dat jullie wat aan gehad hebben. Laat me zeker weten welk cadeautje jij het leukst vindt. En wat je leuk vindt om te geven. Lijkt me heel erg leuk om het te lezen. En ik wens jullie alvast hele fijne feestdagen natuurlijk. Geniet ervan. Ga lekker met je familie lekker kerst vieren. Of met je vrienden of met wie dan ook. En ga lekker gewoon helemaal ontspannen. En ga lekker helemaal van genieten. Ga ik ook doen. Dus dat komt vast helemaal goed. Ik hoop je volgende week vrijdag weer bij een nieuwe video te zien. Doei doei!